belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren 20 jaar gevangenisstraf geëist tegen de 47-jarige Egmond Pajo Winster. Volgens het Openbaar Ministerie is het bewezen dat Winster op 19 maart 2021 de toen 21-jarige Nigaël Richards heeft doodgeschoten. Dat gebeurde volgens Winster uit zelfverdediging. Hij geeft toe dat hij Richards heeft doodgeschoten, maar als hij dat niet had gedaan, was hij nu zelf dood geweest, zo verklaarde hij. In eerste aanleg kreeg Winster 15 jaar gevangenisstraf opgelegd, maar het Openbaar Ministerie is in hoger beroep gegaan. De Vereniging van Apothekers op Curaçao, VAE, schrijft in een brief aan minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga dat ze binnen een paar dagen om tafel willen zitten. Zo niet, dan zal er actie worden genomen. Volgens de apothekers is de maat vol omdat er keer op keer maatregelen worden genomen over vergoedingen voor medicijnen zonder met de apothekers te overleggen. Ze willen overleg en zeggen niet anders te kunnen dan daadwerkelijk actie te voeren. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang off patrão cita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. De University of Curaçao heeft gisteren bij de viering van het 44-jarig bestaan een eredoctoraat uitgereikt aan Maria Liberia Peters. De oud-minister-president van de Nederlandse Antillen mag zich nu doctor honoris causa noemen. Liberia Peters heeft de prijs gekregen voor haar werk voor Curaçao en de Nederlandse Antillen en ook voor haar lokale en internationale publicaties. Vandaag is de tweede dag van het vierlandenoverleg op Sint Maarten. De minister-presidenten van Curaçao, Aruba en Sint Maarten overleggen daar met staatssecretaris Alexandra van Huffelen van Nederland. Het doel van het vierlandenoverleg is om te komen tot nieuwe concrete afspraken over hervormingen. 2 jaar geleden hebben de 4 landen afspraken gemaakt over het landenpakket. Dat gaat nog enkele jaren door en daarover moeten nu afspraken worden gemaakt. Later vandaag zal er een persconferentie worden gegeven met de bereikte resultaten van het vierlandenoverleg. Koning Willem-Alexander, koningin Maxima en prinses Amalia beginnen over 2 weken aan een bezoek aan de 6 Caribische eilanden van het Koninkrijk. Op 1 februari komen ze op Curaçao aan. De bedoeling is dat het Koninklijk Gezelschap aankomt met het stationsschip Zijne Majesteit Holland vanuit Aruba. 2 en 3 februari staan in het teken van verschillende bezoeken. Zo zal er een bezoek worden gebracht aan Punda en Scharlo en ook aan Landhuis Knip in Bandabau. 3 februari wordt er een speciaal programma gepresenteerd aan het Koninklijk Gezelschap op het Breyonplein ter ere van Toomba-koning Boy Dap. CASHA is de organisatie die opkomt voor de belangen van kleine hotels en appartementen en andere organisaties die bezig zijn in de toeristische sector op Curaçao. Volgens CASHA was 2022 een goed jaar voor het toerisme van Curaçao. In 2023 zien ze meer uitdagingen. Daarbij gaat het onder meer om de pakketdeals. Door deals die grote bedrijven hebben gesloten is het vaak goedkoper voor toeristen om al een hotel- en vliegtuigticket te boeken voordat ze naar Curaçao komen. Dat betekent dat mensen die niet in grote hotels willen blijven vaak meer kwijt zijn aan hun ticket. En dat is geen goed nieuws, aldus CASHA. Aanstaande zondag vindt op Curaçao de inschrijving voor het Toema Festival 2023 plaats. De inschrijving en alles wat ermee samenhangt is goed te volgen via de digitale sites van Extra.
Van 12 uur 's middags tot 8 uur 's avonds kan iedereen die het wil volgen terecht op www.extra.cw of op de pagina's van Extra op Facebook of YouTube. We hadden het misschien niet verwacht, maar 2022 was een goed jaar voor het toerisme op Curaçao. Was het ook een topjaar voor Kasia? Ja, zeker voor Kasia en onze leden was het een topjaar. Als je terugkijkt, dan zijn we zeer tevreden over de hoeveelheid mensen die gekomen zijn en hoe onze bezettingen zijn geweest. En hadden we dat, ik zeg het net in de introductie, dat hadden we eigenlijk niet verwacht natuurlijk na die 2 jaar van COVID. Kwam het als een verrassing? Ja en nee. Ja, want de rest van de wereld is open, dus je verwacht dat de cijfers omlaag gaan. En nee, want we doen gewoon ons best om de beste van de klas te zijn. En dat weten de mensen te waarderen. Er blijven veel mensen naar Curaçao komen. Dat is goed, dat is positief nieuws. Toch zijn er ook nog een paar zorgpunten voor het komende jaar om te zorgen dat het weer zo'n topjaar wordt. Ja, dat zien we nu ook aan de preboekingen. Die lopen wat terug. Normaal gesproken zitten we tot aan maart, zie je het echt lekker binnenlopen. En dat is nu wat minder. Dat heeft denk ik vooral te maken onder andere met de hoeveelheid stoelen die naar het eiland toe vliegen. Dus KLM die teruggegaan is naar 1 vlucht. Dat merk je zeker. Maar ook een ander fenomeen wat de kop opsteekt, dat zijn de pakketreizen die tegenwoordig verkocht worden. En die worden massaal verkocht. Dus dat betekent dat door die pakketreizen er in het vliegtuig wat minder stoelen beschikbaar zijn voor mensen die los willen vliegen. En ja, dan heb je natuurlijk te maken met vraag en aanbod. En hoe kleiner het aanbod is, of tenminste hoe hoger de vraag is, hoe hoger de prijs wordt. En dat is natuurlijk nadelig voor ons. Simpel gezegd, als je een reis boekt met daarbij al een verblijf in een hotel, dan is het soms goedkoper dan als je alleen maar het ticket voor de vlucht boekt. Ja, dat klopt. We hebben ook in het persbericht dat we uitgestuurd hebben, heb je een tabelletje gezien met verschillende mogelijkheden van de verschillende airlines die Curaçao aandoen. We hebben niet alleen gekeken naar de Nederlandse vluchten, maar we hebben eigenlijk ook gekeken naar de Amerikaanse vluchten. Dus je hebt een overzicht van het geheel. En daar kan je in zien dat het soms de pakketreizen goedkoper zijn als het boeken van een vlucht. En wat kun je daartegen doen als organisatie, als Kasia? Nou, ik denk als Kasia wat je moet doen, of wat we kunnen doen, is de handen ineen slaan samen met CTB en met Chata. Dat zijn natuurlijk eigenlijk de vertegenwoordigers op het eiland van alles wat met toeristen te maken heeft. Als we met z'n drieën de koppen bij elkaar steken en met een stukje overheid de gesprekken aangaan, wellicht kunnen we dan wat meer druk uitoefenen dat er toch wat meer vluchten en stoelen deze kant uitkomen. Want dat is wel belangrijk om ervoor te zorgen dat die ticketprijzen een beetje gedrukt worden. Maar er moet samengewerkt worden. Er moet samengewerkt worden. Samenwerking is, ik zeg altijd zo, samen sta je sterk. Als je het alleen wil doen, leuk. Dan heb je alle credits krijg je naar je toe als het lukt. En als het niet lukt, ja, dan wordt ook jouw hoofd afgehakt. En ik denk als je het met z'n allen doet, dan kan je ook niet tegen elkaar uitgespeeld worden. En dat is denk ik een heel belangrijk punt voor dit soort dingen. Succes en we houden het in de gaten dit jaar. Dankjewel en ik hoop dat het inderdaad net zo gaat worden als 2022. Goed zo. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.